Zo heb je een koe, behoorlijk groot, maar zo nu en dan gaat zo'n beest, helaas, wel eens dood. En na een paar jaar, wat kun je nog vinden? Eigenlijk niks, want vlees is gaan ontbinden. Dat hoef je niet te verwachten bij het ontbinden van krachten. En daar gaan we het vandaag over hebben. We starten met iets vertrouwds, een schooltas. 10 kilogram, zit aardig wat boeken in dus, en 10 kilogram betekent dus dat er een zwaartekracht op werkt. En de zwaartekracht kun je berekenen, Fz is mkg, en je ziet dus 98 newton. Zwaartekracht, even een werklijn tekenen, en die tas die hangt stil. Dat betekent dus dat er een kracht omhoog moet zijn, en die kracht, F omhoog, is even groot als de zwaartekracht. Je ziet dat ik de zwaartekracht meteen ook eventjes langs de werklijn omhoog heb geschoven, zodat de aangrijpingspunten gelijk zijn. Krachten mag je verschuiven langs de werklijn. Hè? Dus, en we gaan eventjes het een beetje opschonen. Hè? Die tas die doet er niet echt meer toe natuurlijk. En Fz doe ik ook eventjes weg. Het gaat echt om F omhoog. F omhoog die wordt gevormd door een kracht in dit koord. En in plaats van het koord heb ik meteen maar even een werklijn getekend en uit dit koord en ook hier een werklijn. En hoe dat in zijn werk gaat, dat is eigenlijk net omgekeerd van wat we eerder hebben gedaan met het samenstellen van kracht. Met het samenstellen van kracht, hey, zie je F1 en F2, dan kon je op deze manier F totaal Fres tekenen. Nou, het gaat dus om die parallelogram en dat doe ik ook met F omhoog. Ja, ik teken eerst een hulplijntje evenwijdig aan de ene werklijn vanuit F omhoog en een ander hulplijntje op die manier. En dan krijg je dus weer de parallelogrammethode. En Fs1 is dan de ene zijde en Fs2 is dan de andere zijde. Parallelogrammethode bij de 1 en hier noemen we het de omgekeerde parallelogrammethode. Nou, daarna is het opmeten van hoeveel centimeter is hij. En dan kun je dus zien van, hey, Fs1 is dus dan 70 newton en Fs2 is 52 newton. Op deze manier kun je dus een kracht ontbinden in twee willekeurige richtingen. Een situatie die je vaak zult tegenkomen is dat het voorwerp op een helling staat. Hier dezelfde tas weer, 10 kilogram, op een helling en dus is er zwaartekracht die hem naar beneden wil trekken. Nou, die tas gaat natuurlijk niet zo loodrecht naar beneden. Nee, de zwaartekracht zal nu twee dingen gaan doen. De zwaartekracht zal proberen de tas naar beneden te schuiven. Maar tegelijk zal hij de tas ook tegen de helling aanduwen. Ja, en we noemen deze Fz evenwijdig. Ja, die twee streepjes betekent evenwijdig, wiskundige notatie. En dit noemen we Fz loodrecht. En ook deze notatie komt uit de wiskunde. Die twee fz'en, dit zijn de componenten van de zwaartekracht. Fz evenwijdig en fz loodrecht. Nou, eventjes alles een beetje fatsoeneren, de tas weg. Hè, de krachten een beetje verschuiven, zodat alles naar één aangrijppunt komt. En je ziet, de fz loodrecht en fz evenwijdig heb ik even vervangen door twee werklijnen. Hoe groot zijn die twee componenten? Dat betekent weer een omgekeerd parallelogrammethode. Dus een lijntje die kant op, een lijntje die kant op. En het parallelogram wat nu ontstaat is een hele bijzondere, namelijk een rechthoek. Maar dat betekent dat de twee zijden nog steeds de twee componenten zijn. Die twee meet ik op, 1,5 centimeter en 4,5 centimeter. En met behulp van de schaalfactor krijg ik dan dat de ene component 30 newton is en de andere component 90 newton. Behalve het op deze wijze bepalen van de kracht, dan kun je het ook op een andere manier doen. En kijk, daar zit een mooi driehoekje in. En dat driehoekje dat past precies daar. Oftewel, die 20 graden van de hellingshoek komt ook daar tevoorschijn. Dat kun je trouwens ook op een iets andere wiskundige manier doen. Kijk, deze hier is 20 en dit hier is een mooie rechthoekige driehoek. Dus deze is 90, dus als deze 90 is en die is 20,
Samen moet het 180 wezen, dus is deze hoek hier 70 natuurlijk. En als deze 70 is, en dit hier is weer 90, moet dus deze wel 20 zijn. Ja, dus hoe dan ook, deze hoek, ja, deze hoek 20, komt ook daar tevoorschijn. En dat betekent dus dat je in dit driehoekje, ja, hier staat hij al, de cosinus van 20, cosinus is aanliggend gedeeld door schuin, dus cosinus 20 is aanliggend gedeeld door schuin. De zwaartekracht loopt recht, gedeeld door zwaartekracht zelf. En de sinus is overstaand gedeeld door schuin. En de overstaande rechthoekzijde hier, ja, dit stukje, dat is eigenlijk hetzelfde als dit stukje hier, en dat is dus F zwaartekracht evenwijdig. Kortom, als ik dit invul, dan kan ik bij de ene de zwaartekracht bloot recht berekenen, want FZ, die weet ik, en die is dan 92 newton. En de andere component, FZ, dus 98 keer de sinus van 20, is 33 newton. Trouwens, als je dit uitrekent, en je komt op hele andere getallen, kijk dan eventjes of je rekenmachine wel op degrees staat en niet op radialen. Maar 92 en 33, dat komt dus knap overeen met wat we zo net gevonden hebben. Dus op deze manier kun je de krachten berekenen in plaats van bepalen. Tijd voor iets anders, oftewel, dit was het weer. Bedankt voor het horen, tot ziens, tot horens.